Oh, gekkie. Oh. Kijk al. Oh, dat is nog niet te doen. Een goede smaakwerk. Mijn tas. Hij is daar aan het graven. Geen mee. Hé, het is een marter. Hij is binnen leuk om te graven. Het is een flat, geen matten. Een marterachtige. En? Maar toch iets minder irritatie met dat ding. Ik moet weer deze hoor. Deze maakt het gewoon uit. Hallo. Gewoon likken. Wat is het nou? Wat de hel? Wat is het nou? En vast.